gaan jullie vandaag doen? Willen bomen planten! Yeah! We zijn vandaag bomen planten met groep 6, 7 en 8. Omdat het beter is voor het milieu. Dieren krijgen nog een plek om te wonen. Omdat ze anders niet genoeg zuurstof hebben in het land. Stap 1, je plaatst de boom in het gat. Stap 2 is dat je het grond in het gat doet. Je moet het alleen altijd nog heel goed aanduwen, zodat de boom er zeg maar niet uit kan vallen. Wie van jullie is de beste bomenplant? Daar. Hij heeft nog 10 bomen geplant. Waarom? Vind je het leuk om dit te doen? Omdat het een hobby van mij is. Omdat je lekker veel wind hebt, je hebt lekker veel bomen om je heen. iPad is saai. Wat ben jij nu precies aan het planten? Welke boom? Volgens mij kerstbomen. Een struik. Aardbeuk. Franse aak. Vaderik. Esdom. Het is best leuk. Ik vind het heel leuk. Ik denk dat het wel mijn nieuwe hobby wordt. Ja.